Wat hebben jullie? Kom uit die kraan. Zus dat? Nou, Doei doei. Zo bedankt. Lekker werken. Bouwen mij graag op het bouwplakje. Elke dag stiert er achter het stek en sjucht naar de grote machines. Naar de wals, de cementwijn en de kraan. En hij denkt, zou ik die machines besturen kunnen? Elke middag eten de bouwvakkers in de keet. Dan zeggen ze, Bouwer, je in mij op het bouwplak komen. Tiks erop. Goed, zegt Bouwer. En als er al iemand op het bouwplak komt, dan bellen ze de politie. Goed, zegt Bouwer. Op een dag, als de bouwvakkers zitten te eten, komen de grote jongens aan. Hé Lietske, wie dwaart het bouwplak op, maar doe dwast het net, hè? Nou, ik dwaar het wel, zegt Bouwer, maar het mij net. Nee, doe dwast net, zeggen de grote jongens, doe best bang. Goed, zegt Bouwer, ik ga het bouwplak op, maar dan moet je de politie bellen. Oh, praat, zeggen de grote jongens. Bouwer kroept onder het stek terug en rent naar de wals. De grootste jongen belt voortdurend de politie. Politie, zei er wordt een jonkje op het bouwplak. Hij klimt in de wals. Oeh, dat mij net, zei de politie. Wie komt er onder? Even zien of ik de wals besturen kan, zegt Bouwer. Hij start de motor en walst eerst het stek plat en daarna een auto. De grote jongens schrikken ervan. Oeh. Bouwer klimt uit de wals. Hij zwaait naar de grote jongens. Nou, begin ik in de cementwijn, zei er. Net waan, roepen de grote jongens. Doe haast het stek al plat erin en een auto. Maken ze nog meer ongemak. Maar Bouwer zit al achter het stuur. Even zien of ik de cementwijn besturen kan, zei er. Hij start de motor, riet een eindje en stort dan beton op het dik. Oh, echt dat nog, jammer de grote jongens. Is dat jonkje gek weer? Bouwer klimt uit de cementwijn. Hij zwaait weer naar de grote jongens. Nou ga ik in de kraan, zei er. Nee, net dwaan. Du hast krijgt het stekkelplat erin en een auto en du hast betonstraat op het dik. Was nog meer ongelopen meidje? Maar Bouwer klimt al in de kraan. Bouwer gaat op een stoel, op een stoel van de kraanmachine zitten. Even zien of ik de kraan besturen kan, zei er. Hij start de motor, let de jerm van de kraan zwaaien en tilt de politieauto de lucht in. De bouwvakkers schreeuwen vanuit de keet. Ze draven naar boet en roepen, Bouwer, kom uit die kraan. Nee, roepen de polities, zet dus eerst del en kom dan uit de kraan. Oh ja, dat is wel zo handig, hè. Bouwer zet de politieauto op de grond. De politie stapt uit en vregen, wat is hier te rennen? Wij hebben die in piepje, de grote jongens. We zijn alleen dat er het bouwplak net opdwarren. Wij wisten net dat er ongelukken van komen zoen. Is dat zo, vrede de politie? Ja, zegt Bouwer. Ik zeg dat boven de banken vallen wonen. Doe hij de auto plat erin. Daarna hij het betonstraat, zodat ze vers kwamen te zitten. En omdat Jim van de Bregen wachtje moesten, hij hem ophellen. Oh, er zitten werkelijk 2 bankrovers vast, in het beton. De bankdirecteur komt de bank uitdragen en roept, houd het Jim, bel je de politie. Hakkel die, zegt Bouwer. De polities lenen een drillboor van de bouwvakkers. Ze trillen de boeven eruit. Bedankt Bouwer, zei de bankdirecteur. Doe haast de boeven vangen, hoe kan ik die bedanken? Wij hebben een idee, zegt de bouwvakkers. De bankdirecteur jouwt Bouwer een bouwvakkershelm en mij die helm, mij Bouwer het bouwplak op, maar nee het er maar op. Tja, dat Bouwer een helm kreeg. Zie je dat? En toen weer het verhaaltje uit.